Alfons Diepenbrock werd op 2 september 1862 in Amsterdam geboren. Zijn vader was vertegenwoordiger in manufacturen, kwam van een adellijk rooms-katholiek geslacht uit Westfalen. Zijn moeder was geparenteerd aan de families Alberdingk Tijm, onder wie de schrijver Lodewijk van Dijssel, en de familie Kuipers, waarvan natuurlijk de architect Pierre Kuipers, maar ook diens zoon Jozef de bekendste zijn. Pierre Kuipers, en dan weet u het meteen natuurlijk, de architect van bijvoorbeeld het Rijksmuseum, of het Centraal Station, of tal van prachtige neogotische kerken door het hele land. Maar ook van die twee prachtige landhuizen aan de ingang bij de Vondelkerk naar het Vondelpark. In een van de twee, voor wie bij de ingang van het park staat het rechterhuis, woonde Pierre Kuipers jarenlang. En daar kwam de jonge Diepenbrock bij zijn oom, die overigens in de familie neef Kuipers werd genoemd, maar kwam hij bij zijn oom voor tekenlessen. De familie was in alle opzichten, behalve rooms-katholiek, vooral ook cultureel belangstellend. Zowel in de beeldende kunsten als in de architectuur. En natuurlijk in de muziek en de literatuur. Er kwamen schrijvers over de vloer, muzici van alle soorten en alle rang en stand. Er werd zeer veel zelf aan kunst en cultuur gedaan in de vorm van toneelstukjes uitvoeren, elkaar voorlezen, muziek met elkaar maken, erover te praten. Het was echt een, zou ik kunnen zeggen, bijna een broeinest van culturele identiteit. En zo leerde Diepenbrock al jong de vooraanstaande schrijvers van zijn tijd kennen. Maar ook de grote literatuur van over de grenzen. Met name de Duitse en de Franse literatuur. Het is die combinatie van rooms-katholiek geloof en de daarbij behorende muziek, oud en nieuw. Zijn gevoel voor taal, de liefde voor een verfijnde cultuur en een grote mate van natuurlijke introspectie die de muziek van Diepenbrock later zullen bepalen. In 1875 ging Alfons, Fons zoals hij werd genoemd, naar het gymnasium aan het Singel. In die schooljaren werd niet alleen zijn belangstelling voor de klassieke talen gewekt, maar ook voor de muziek, mede door vioollessen aan de muziekschool en concerten die zowel thuis als elders werden gegeven en waar hij enkele van de vooraanstaande muzici uit het Amsterdamse muziekleven al jong leerde kennen en met hen ook muziek kon maken. In 1880, hij was toen 18 jaar, volgde daarop een studie in de klassieke talen en de filologie. Aan de universiteit leerde Diepenbrock onder meer Herman Gorter kennen, maar ook Egidius Timmerman, Willem Kloos en Hein Boeke. Tegelijkertijd verdiepte hij zich in de componisten van het verre verleden, met name uit de Renaissance, en we hoeven dan maar te denken aan Palestrina als voor hem allerbelangrijkste componist uit die periode, maar ook Sweelinck. Daarnaast bestudeerde hij, hoewel hij niet een echt blinde aanhanger van diens muziek was, maar wel van diens techniek en ook bepaalde ideeën, de muziek van Richard Wagner. Tussen zijn kandidaatsexamen in 1884 en zijn promotie in 1888 over leven en werk van Seneca, bestudeerde Diepenbrock die Gebucht der Tragödie aus dem Geiste der Musik van Nietzsche. En zoals u waarschijnlijk weet, heeft Nietzsche deze tekst geschreven min of meer parallel aan het ontstaan van de grote opera tetralogie De Ring des Nibelungen van Wagner, waarin in zekere zin een onderbouwing, een filosofische, niet direct alleen een historische, maar vooral een filosofische onderbouwing wordt gegeven voor het idee dat de, je zou kunnen zeggen, tragedie voortkomt uit de muziek. Maar je zou ook kunnen zeggen, omgekeerd, dat er een directe lijn is, want dat is een belangrijk historisch gegeven, tussen de antieke Griekse wereld met hun tragedies en de opera's die Wagner heeft geschreven in het midden en de daaropvolgende decennia van de 19e eeuw. Er was dus in zijn ogen, maar ook in die van Diepenbrock later, een soort natuurlijke lijn te trekken vanuit de wereld van het antieke Athene helemaal naar
de 19e eeuw. En die wereld die werd volgens Diepenbrock ook sterk gedomineerd door uiteindelijk niet alleen het christelijk geloof, maar vooral het Rooms-Katholieke deel daarvan. In diezelfde jaren, tussen 84 en 88, als hij bezig is aan zijn dissertatie, begon Diepenbrock serieus te componeren en kwam tevens in contact met tachtigers als Albert Verwij en Frederik van Eeden. In deze jaren leefde hij bijna letterlijk te midden van de tachtigers en de symbolisten. Hij las de Nieuwe Gids en zou zelf ook vanaf 1891 daarin publiceren. Hij was veel in het gezelschap van Herman Gorter, die zijn epische gedicht Mei aan zijn vriend toetste. En als we daar de brieven lezen, dan heeft Diepenbrock in het denken van Gorter bij het ontstaan van Mei een aanzienlijke rol gespeeld. In de jaren vlak voor zijn promotie componeerde hij ook het Stabat Mater Dolorosa voor mannenkoor. Een typisch werk dat past in een Rooms-Katholieke traditie, waarin enerzijds de polyfonie, de meerstemmigheid, de veelgelaagdheid van een componist als Palestrina, die met zijn Palestrina-stijl, dat is weliswaar een 19e eeuws begrip, maar met zijn manier van polyfonie componeren aan het einde van de 16e eeuw, in zekere zin een voorbeeld is geweest voor wat men in de 19e eeuw meende dat het hoogtepunt van renaissance polyfonie moet zijn geweest. En tegelijkertijd zien we in datzelfde Stabat Mater dat de harmonische taal ervan toch wel verdraaid veel weg heeft van de chromatiek, de kleuringen, het zweven en het schuiven van harmonieën zoals we die ook kennen bij Wagner. En dan bij Wagner par excellence natuurlijk in de Tristan und Isolde. Deze versie van het Stabat Mater Dolorosa is voor gemengd koor. Die heeft Diepenbrock een aantal jaren later gemaakt, ook vanwege praktische overwegingen. Alles loopt mooi soepel. En de stemmen hebben, ondanks de homofone beweging, gelijklopen van de akkoorden, toch een zekere zelfstandigheid. En let op die chromatische klank. Hier bijvoorbeeld. In 1888 werd Alfons Diepenbrock aangesteld als leraar klassieke talen in Den Bosch aan het gymnasium. Daar schreef hij enkele van zijn belangrijkste vroege werken, namelijk de Missa in Die Festo. Een ongelooflijk omvangrijk, groots, veelgelaagd, complexe compositie die nadrukkelijk bedoeld is voor de Rooms-Katholieke liturgie. Maar die door de toontaal die we net al hebben benoemd ten aanzien van het Stabat Mater Dolorosa, dusdanig geavanceerd werd geacht te zijn dat de katholieke kerk er een opstad, een verbod over heeft uitgevaardigd en het werk heeft moeten wachten tot vlak voor het einde van de Eerste Wereldoorlog, voordat het voor het eerst daar kon worden uitgevoerd waar het voor bestemd was, namelijk in een kerk, in een basiliek. Kort daarop componeerde
Diepenbrock ook de rijen uit Vondels Gijsbrecht van Amstel, waar hij later nog andere delen bij gaat componeren, zodat het als toneelmuziek kan worden uitgevoerd bij een uitvoering, de beroemde nieuwjaarsuitvoeringen in de Stad Schouwburg in Amsterdam. Maar hij was dus in Den Bosch er al mee bezig geweest. In de zomer van 1893 ontmoet Diepenbrock de familie de Jong van Beek en Donk in Hintham bij Den Bosch. Freule Elisabeth de Jong van Beek en Donk zou in 1895 zijn echtgenote worden. Haar zuster Cécile was in 1890 met de Haagse grootgrondbezitter, jurist en amateurarcheoloog Adriaan Goekoop gehuwd. Op zichzelf is dat een niet zo belangrijk voor ons, althans voor Diepenbrock geschiedenis, ware het niet dat ten eerste Cécile een belangrijke rol heeft gespeeld in wat toen de Women's Lib was en de noodzaak van vrouwen om ook zelfstandig werk te kunnen verrichten, om daar ook mondig in te zijn. Zij is uiteindelijk gescheiden van Adriaan Goekoop. Voor een deel ook omdat volgens Goekoop zij veel te zelfstandig allerlei ondernam. En hij dus dat, juist bijna zeggen, de dienstbaarheid van zijn vrouw daarin niet meer terugvond. Maar een belangrijk gevolg daarvan was, is dat bij de scheiding een aanzienlijk bedrag naar haar is gegaan. En aangezien zij als schrijfster en op andere manieren voldoende inkomsten had, heeft ze een bedrag van aanzienlijke hoogte heeft ze gereserveerd voor haar zus Elisabeth en diens echtgenoot Alfons Diepenbrock, waar de familie Diepenbrock tot in de Tweede Wereldoorlog gebruik van heeft kunnen maken. Het huwelijk tussen Elisabeth, Elsa, zoals ze werd genoemd, en Alfons, Fons, was geen gemakkelijke. Want zij was fanatiek protestant en hij door en door rooms-katholiek. Bovendien was zijn familie, de katholieke kant dus, tegen het huwelijk. En dat ging niet alleen maar om een geloofsstrijd, maar het ging ook om opvoeding, het ging om de toekomst, het ging om identiteit, het ging er om domweg, als ze kinderen zouden krijgen, zijn het dan protestantse kinderen of zijn het katholieke kinderen? En wie zal zorg dragen voor de opvoeding, de juiste opvoeding van die kinderen? Met name de moeder van Diepenbrock heeft jarenlang duidelijk laten weten hoezeer zij twijfelde aan de, zou bijna kunnen zeggen, geloofsgeldigheid van een dergelijk huwelijk. Vanaf 1895 woonde het stel in Amsterdam. Eerst op de Parkweg, tegenwoordig bekend als de Willemsparkweg. En in 1904 verhuisden ze naar de Johannes Verhulststraat, een nieuwe wijk die achter het in 1888 geopende concertgebouw was gebouwd. In de familiemond van de Diepenbrocks was Johannes Verhulststraat al heel gauw de Johannes Verhuurstraat, want zij huurden het bovenhuis. Bovendien had Diepenbrock al in 1891 furieus uitgeweid over de in zijn ogen toch mindere kwaliteit van de muziek van Johannes Verhulst. En het is toch wel opvallend dat hij uitgerekend in de straat naar deze componist genoemd is gaan wonen. In die eerste Amsterdamse jaren ging hij ook stevig aan de slag met een studie in de muziektheorie. In hetzelfde jaar dat hij in Amsterdam kwam wonen, in 1895, werd een 24-jarig jongeman benoemd tot chef-dirigent van het concertgebouw. Het heette toen muziekdirecteur. En dat concertgebouw, dat in 1888 was geopend, had een eigen orkest, het orkest van het concertgebouw, tegenwoordig bekend als het Concertgebouworkest. En die jongeman van 24, dat was Willem Mengelberg. Diepenbrock gaf in deze tijd en heeft dat eigenlijk de rest van zijn leven zoveel mogelijk geprobeerd voor te zetten, halve dagen les in de klassieke talen. En de andere halve dag componeerde hij
en studeerde hij. Bovendien vestigde hij zijn naam als schrijver van interessante artikelen over muziek, filosofie en cultuur in het algemeen. In dezezelfde jaren vestigde hij ook zijn naam als componist. Zijn liederen en koorwerken werden steeds vaker uitgevoerd. En in 1899 volgde een eerste uitvoering door het Concertgebouworkest onder leiding van Willem Mengelberg, namelijk van de hymne voor orkest. Later ook bekend als de hymne voor viool en orkest, maar in die vroege versie werd de vioolpartij door alle eerste violen van het orkest gespeeld. Terwijl Diepenbrocks muziek steeds meer aandacht kreeg, met een doorslaand succes in 1902 voor het fantastische Te Deum, bleef hij als componist en als mens twijfelen. Het bleef hem hinderen dat hij geen vakopleiding in die zin had gevolgd. In dezezelfde jaren werd bovendien zijn huwelijk gehinderd door de geloofsrichtingen op het kussen en de druk van Diepenbrocks moeder. Intussen ontmoette Diepenbrock via Willem Mengelberg en het Concertgebouw en orkest achtereenvolgens Richard Strauss, Gustav Mahler en Claude Debussy.